Zo zien de voeten eruit van de kersverse Nederlands kampioenen op de marathon. De 26-jarige Bo Ummels uit Castricum liep zondag in Amsterdam het vuur uit haar sloffen tijdens haar eerste marathon. En ze won meteen. Maar deze voeten hebben flink geleden. Ja, Bo, gefeliciteerd. Nederlands kampioen. Super, hartstikke bedankt. Mooi bloemetje, dankjewel. Super lief. Het zag er erg heftig uit, maar loop je alweer een beetje lekker inmiddels? Kan nog wel beter hoor. De eerste dag daarna was niet echt optimaal toen ik uit bed kwam. Maar goed, het hoort erbij natuurlijk bij zo'n marathon. Ja, want wie winnend over de streep komt, voelt geen pijn. Bo finishte in een tijd van 2 uur 32 en 34 seconden. Ze had eigenlijk pas laat door dat ze de beste Nederlandse dame was. Ik had wel in de gaten dat ik voorop liep, dat wel. Maar ik was ook echt vooral bezig met het proces van het goed voltooien van die marathon. Omdat er nog zoveel kon gebeuren. Als je richting dat stadion gaat en je hebt nog 500 meter te gaan op het einde, dan ga je richting dat stadion. En zie je al, dan hoor je echt al die mensen en je ziet die motor naast je rijden. Dat was echt een heel mooi moment. Bo is overladen met mooie reacties, maar het alledaagse leven begint ook weer. Zo moet er gekookt worden. En dat doet ze samen met haar tweelingzus Brit. Ja, super trots. Dat is niet te beschrijven. Het moment gisteren dat ze over de finish kwam, dat was zo'n mooi moment. Ik was echt super trots. Echt een geweldige prestatie. Tijdens je eerste marathon al zo goed zijn, dat smaakt naar meer. Bo wil dan ook vol voor de Olympische Spelen in Tokio gaan. Maar dan moet ze nog wel 4 minuten van haar tijd afsnoepen. Wie weet, ik hoop het, dat zou mooi zijn natuurlijk. Maar ik kan ze minstens dat proberen. Als er 4 minuten rek in zit, dan zou het hartstikke mooi zijn. Ja. Je had natuurlijk al bloemen gehad, maar ik heb nog een klein cadeautje voor je. Kijk. Dankjewel. Ja, meteen nagels die waren een beetje bebloed na de finish. Ze was wel handig geweest inderdaad tijdens de race. Dankjewel in elk geval.